er zijn 133 wedstrijden gespeeld. 67% winst zie ik voor de Bossenaren op je blaadje. Maar dit seizoen is dat toch wel wat anders. Hè? Volgens mij hebben ze elkaar al 5 keer gezien in de competitie en beker. Ja, dit seizoen. New Heroes heeft de volgende stap gemaakt. Hè. Ze willen dit seizoen weer iets beter scoren dan vorig seizoen. En finale play-offs halen, dat zou wel heel mooi zijn. Donar, ja, dat is de absolute titelkandidaat, daar hoeven we niet flauw over te doen. Nee, zeker maar voor niet. De best of the rest willen de clubs Leiden, Zwolle en Den Bosch willen tweede worden. En ja, op dit moment ligt het voordeel bij Leiden. Ja. We hebben 5 keer tegen ze gespeeld en de Leidenaren hebben daarvan 3 wedstrijden gewonnen. Hebben ook in de beker Den Bosch uitgeschakeld voor de finale. Dus wat dat betreft, statistisch gezien ligt het voordeel bij Leiden. Maar ja, de laatste wedstrijd hier thuis tegen Leiden voor de beker, ja, trok toch New Heroes aan het langste eind, ja, met 73-65. Of dat vertekenend is, weet ik niet. Nee, precies. Ik heb heel eventjes nog de stats erbij gehaald, de teamstatistieken, een beetje vergeleken met Leiden en Den Bosch. Verschillende stats naast elkaar. Als je kijkt bijvoorbeeld bij assist, Leiden staat eerste met ruim 21 assist en Den Bosch met 19 assist. Punten 80 voor Leiden, 81 voor Den Bosch. Dus je ziet bijna bij elke stat dat ze zo dicht bij elkaar liggen. Dat in de ene statistiek Leiden net iets beter is en de andere statistiek Den Bosch. Dus dat hopen we, dat we wel een mooie wedstrijd kunnen krijgen. Nou, ik heb afgelopen dinsdag na de nederlaag tegen Zwolle, misschien daarover later nog even meer, hebben gezegd van kom naar de Maaspoort, want het voorspellen een hele spannende wedstrijd. Want ja, hier staat echt iets op het spel tussen beide ploegen, naast zonder rivaliteit. Ook simpel de plek op de ranglijst. Ja, precies. Ja, op dit moment heeft Leiden 25 wedstrijden gespeeld, 38 punten. En Den Bosch 23 met 36 punten. Eigenlijk een 4 punten. You got to believe! You got to believe! We will win! We will win! En onder de aanmoedigingen van Dan Kramer. Ja, daarom hielden we ons ook even gedijst, omdat we niet door dat geluid heen komen. En ook Kramer alle ruimte willen geven om zijn woordje te doen met zijn videoboodschap. En ja, uitgerekend Dan Kramer, die speelde eigenlijk bijna altijd goed tegen Leiden in zijn tijd. En zijn tijd lag hier van 78 tot en met 84. Ja. Als we heel even kort naar de ranglijst kijken, inderdaad, het is 38 punten voor Leiden. Den Bosch heeft 36 punten gehaald, maar Leiden heeft wel al 2 wedstrijden meer gespeeld. Wel 2 punten verschil, dus mocht Den Bosch nu winnen, gaan ze weer over Leiden in. Er zit wel een vertekening in de beschouwing in, want die wedstrijden die wij achterlopen zijn eigenlijk allemaal wedstrijden tegen Donar. En van Donar winnen, dat is, om het maar eens makkelijk te zeggen, geen sinecure. Nee. De wedstrijd is begonnen. De tip-off is gewonnen door New Heroes. Die zit al in de zak. De Maaspoort, die redelijk goed gevuld is deze zaterdagavond, is op de banken gaan staan. Wessels valt dus eerst aan en de eerste fout van de wedstrijd komt op de naam van nummer 22, Clayton Vette. Wat je ziet is dat Den Bosch onmiddellijk inside de ring aanvalt. Ja. En dan zijn we meteen bij... Bij de wedstrijd van afgelopen dinsdag tegen Zwolle, zeker in de tweede helft, gebeurde dat veel en veel te weinig. En dat verklaart ook enigszins een hele merkwaardige statistiek, dat Den Bosch in de hele wedstrijd 3 maal aan de vrije worplijn heeft gestaan. 3 maal maar? 3 maal, non-full carry, alle 3. Dus ik denk dat het ook een unieke statistiek is dat in een wedstrijd slechts 1 speler aan de vrije worplijn heeft gestaan. Inderdaad. Ik kan er mij niet herinneren dat het ooit eerder meegemaakt heb. Overigens, Zwolle stond 21 maal aan de lijn. De eerste 2 vrije worpen van de wedstrijd zijn in ieder geval raak van Stefan Wessels. De Maaspoort is weer gaan zitten en ze zitten er gelijk goed op. Pim de Vries, bekend om zijn verdediging, verdedigt nummer 28 Jesse Voorn. Hier gaat Clayton Vette, die net een fout had gemaakt, 1 tegen 1. Een mooie fadeaway hoor, in het recht in het gezicht van Norval Carey. Ja, hele knappe score hoor. Dus, als je dat kunt, dan heb je toch wel klasse in huis. Gaat Mike McCluzek, pull-up jumper. En die ziet ook daar op dit moment ieder elk team 100% vanuit het veld en vanaf de lijn. En een goed begin van de Bossenaren. Alleen ja, wat we eigenlijk in de tweede helft van de competitie ziet, is dat ze nog wel eens geplaagd worden door een heel slecht kwart. En afgelopen dinsdag waren er zelfs 2 kwarten op een rij in de tweede helft. Dus de vraag is van, gaan ze deze wedstrijd gewoon continu
spelen zoals ze begonnen. Hier is een foutje gemaakt. Ja, volgens mij wel. Klein foutje volgens mij van Norval Curry. Op de nummer 13, Floris Versteeg, als ik het goed heb. Ik denk ook dat coach Porrepad ook heel kritisch heeft gekeken naar de wedstrijd van afgelopen dinsdag. Want hij heeft deze keer niet Oudendag als startende center, maar Norval Curry. Ja, inderdaad. Of dat te maken heeft met de gesteldheid van Oudendag, of dat hij gewoon anders wil beginnen om wat meer tempo en meer aanvalskracht te krijgen, dat weet ik niet. Maar het valt wel op. Overigens staat Mohamed Karasi op dit moment aan de vrijworplijn niet Floris Versteeg. Excuses ervoor. Zijn eerste vrijworp ging mis. De tweede gaat ook mis. En hier laat Leiden in ieder geval al twee puntjes liggen. Ja, het is niet de sterkste wapen van Karasi, hoor, vrijworp te nemen. Hij moet het vooral hebben van zijn reboundjes. En hier gaat Karasi tegenover Norval Curry. Die draait om. Goeie avond met de rebound van Pim de Vries. Kan de bal kwijt? Nee, dat is een slordige paas naar Cashew Sherrill. De valsbreek kon net niet gelopen worden door Carrington Love. Misschien wel de beste speler aan de kant van Leiden. Moet een mooie drive van de nummer 18, Wordy de Jong. Nou ja, je hebt ook de beste speler. Ik vind Wordy de Jong vind ik ook een goede speler. Hoor. International, een hele sterke 1 tegen 1. Even 1 tegen 1 gesproken. Hier gaat Norval Curry tegenover Mohamed Karasi. Dwingt hierbij een fout af. Ja, je ziet wat ik net al zei. Dat de New Heroes de bal meer naar binnen gooien. Daar de 1 tegen 1 op zoeken. En ja, dat is iets wat afgelopen dinsdag veel te weinig gebeurde. Dit is ook weer een stordige paas van Norval Curry. Tweede turnover. Hier gaat Carrington Love. Paast hem mooi af naar Clayton Vette. De Vette. Kleten Vette, en dit is een mooie score van de nummer 22 van ZZ Leiden. De tempo ligt in ieder geval hoog deze wedstrijd. Dat leent zich ook vaak tot mooie wedstrijden. Hier heb ik Cashew Sherrill. 1 tegen 1. En hij stond uit. Stukke turnover hier ook weer van New Heroes. Ze zijn niet helemaal scherp. Ja, ik weet niet of dat niet helemaal scherp is. Het is een beetje slordig, maar... Ja, goed, dat gebeurt wel vaak, hoor, dat je over de uitlijn stapt. En ja, die paas net die aan de kop, ja, dat kan een keer gebeuren. In ieder geval kijkt Sylvana Porrepad aan de zijkant toe dat Leiden weer scoort. Het staat 4 tegen 8. Leiden neemt een klein beetje afstand. Ja, Porrepad is weer terug, hè? En Leiden scoort uit lay-ups, hè? Ja, keer op keer. Simpele lay-ups. Gaat McCluzek, veegt er mooi uit, gaat voor de drie punten. Die gaat mis, zijn eerste drie punten van de wedstrijd. En kan Leiden hier weer snel omschakelen? Ja, dat doen ze. Ja, het is ook een beetje het handelsmerk. Hè. Ze hebben hele snelle mensen. Kijk, weer zo'n mooie. Ja, nu lukt het niet. Ja, nu draait hij er inderdaad net uit. Weer inderdaad een snelle aanval. Ze gebruiken de tijd in ieder geval niet de hele schotklok. Hier gaat Cashew Sherrill. Sterk hoor van Sherrill. Kleinste man op het veld. Dwars door de verdediging heen. Kijk maar in de herhaling. Een prachtige score. Acrobatische lay-up tussen twee man door. En dat is zijn wapen. Hè. Dat kan hij als kleine man zichzelf tussen de verdediging heen wurmen. Hij is snel, atletisch, sprongkracht. Hier gaat Mohamed Karasi 1 tegen 1 tegenover Wessels. Wessels stond op zijn voeten, maar dit was goed afgerond door Karasi. Hier gaat Cashew Sherrill mooi vanaf de elleboog. Ja, en in 4 minuten tijd is 8 tegen 10. Vermenigvuldig het even maal 10. Ja, dan krijgen we een mooie wedstrijd. Dan hebben we heel veel scorers. En dit is een, ja, goed gespeeld van Leiden, maar een beetje miscommunicatie in de verdediging. Kleten Vetter kon de bal zo binnenleggen. En Sylvare Porrepad vlucht even de time-out in om zijn spelers op scherp te stellen. Ja, er werd verkeerd geacteerd. Er gingen met twee mensen naar één man toe. En ja, daar zat geen rotatie in. En er werd niet overgenomen. En, ja, een hele makkelijke score opnieuw. Hè. Dus de scores van Leiden, 12 in totaal nu, zijn toch ja, bijna allemaal dik bij de ring. Als we naar een schotdiagram zouden kijken... Dan zien we dat Leiden ja, op een hele slimme manier speelt en met bijna alleen maar lay-ups. Ja, nog geen drie punten gezien aan de kant van Leiden. En Porrepad neemt hier zijn time-out. Nee, om maar als je het zo kunt, waarom zou je dan van afstand gaan schieten? Ja, precies. Dat is veel makkelijker. Nee, dat is zeker waar. Porrepad die staat nu weer zijn team te coachen. Dit is weer zijn eerste wedstrijd sinds zijn schorsing. We hoorden het net bij de introductie er al hebben dat Jeroen van Vught de taken heel eventjes weer over moest nemen.
We kunnen nog heel even teruggaan naar waarom Poropat ook weer de afgelopen paar wedstrijden aan de kant zat. Nou, dat moeten we eigenlijk wel een beetje links laten liggen. Kijk, de hele basketbalwereld weet wat daar gebeurd is. Poropat ging uit zijn dak, was natuurlijk niet goed, is geschorst voor drie wedstrijden en staat nu weer langs de kant. En ja, daar komt wel weer een uniek iets uit voort in die zin. Jeroen van Vught, met zijn 28 jaar, de jongste coach ooit bij Den Bosch op de bank. De wedstrijd is weer onderweg, de time-out is voorbij. En hier heeft Pim de Vries de bal aan de rechterkant van het veld. Geeft de bal af naar Oudendag, die in het veld is gekomen voor Novo Kerry. Paasje richting McCloosek, die hem net niet in kan liggen. Je zag ook wel dat Novo Kerry het moeilijk had in het begin van deze wedstrijd. En Oudendag heeft zijn plekje overgenomen. Die gaat hier door. Ja, McCloosek is te onrustig, want hij staat er helemaal vrij. Hij had gewoon af kunnen stoppen. Dit is wel een mooie drie punten. Hier staat hij bekend om, Mike McCloosek, de Amerikaan van New Heroes Basketball. Ja, de eerste drie punten van de wedstrijd, hè. En die hadden ze wel even nodig. Die hadden ze zeker nodig. Kijk, dat Love weer. Ja, een heel makkelijk spel, hoor. En hij schiet hem toch makkelijk binnen, Mohamed Karazi. En er wordt een kleine press gespeeld door Jesse Vorn. Die vangt Cashin Sherrill in ieder geval vroeg op. Maar Sherrill laat zich niet gek maken. Ja, de spelletjes van Leiden, ogen heel makkelijk, scoren makkelijk. Hier gaat Cashin Sherrill voor de drie punter. Rebound. Kijk, 4 tegen 3 situatie meteen. Hier komt de bal niet goed in de handen van Daar mag New Heroes blij mee zijn, want ja, ik zag alweer een score aankomen. 4 tegen 3 situatie en dat is wel het handelsmerk van zorg en zekerheid Leiden. Snel eruit zijn. Ja, ze gaan meteen met die snelle mensen, gaan ze meteen voor de fast break. Het is ook altijd heel mooi basketbal en zij kunnen dat goed. Hier maakt Carrington Love een fout op Cashin Sherrill, dat is zijn eerste van de wedstrijd. En de derde teamfout van Leiden. En hier verspeelt New Heroes toch vrij simpel de bal eigenlijk. Ja, dit is denk ik de vierde of vijfde turnover. Kijk, open schot. Nou, die gaat mis. Komen ze goed weg. Ja. Dan was het verschil al 6 punten geweest. Dit is een mooie play bovenop de kop met Sherrill en Oudendag. Hij kan de bal niet kwijt. Kloesek drukt maar eens een keer af. En het is goed om te zien dat hij zijn schotjes al vroeg krijgt. Ja, en wat je ziet is dat zijn release ontzettend snel is. Hij staat amper met zijn benen op de grond en hij laat de bal al los. Dat is knap als je zo kunt gaan schieten. Ja, en de verdediger die stond zeker niet ver van hem vandaan. Dus het is erg knap geschoten van Mike Kloesek. Hier heeft Nick Oudendag de rebound. Gaat Sherrill verder? Ja, duidelijke fout. Foutje van Jesse Vorn. Ja, en 28, Jesse Vorn. Dat brengt zorg en zekerheid op 4 teamfouten. Malik Morgan komt voor Pim de Vries het veld in. Onder applaus van de mensen in de Maaspoort. Malik Morgan, de nieuwe man bij New Heroes. Hij heeft al twee wedstrijden. Dit is zijn derde wedstrijd in de competitie. Ja, ik kan er nog heel moeilijk een oordeel over vellen. Hij speelde afgelopen week tegen Landstede iets van 13 minuten. Was goed voor 4 punten. De wedstrijd ervoor, Leeuwarden uit, had hij 3 punten. Dus ja, we zullen het even moeten kijken hoe hij zijn rol gaat pakken. Het is natuurlijk ook zo dat lopen, denk ik. Ja, lopen, inderdaad, lopen. De man komt pas laat in het seizoen bij het team. Moet aan alle spelletjes wennen, aan zijn medespelers. Dus, ja. Hij is ook nog vrij jong, hè. Volgens mij, als ik even spiek in het boekje, is hij pas 23, 24 onlangs geworden. Komt vanuit Colombia was het toch, hè? Chili. Chili heeft hij gespeeld. Dat is toch wel wat anders dan de Maaspoort in Den Bosch. Ja, duidelijk fout. Geen scoren? Nee, dit is geen scoren. Fout van Mike McCloosek, volgens mij. De tweede teamfout van de New Heroes. 14 seconden op de schotklok met nog 3 minuten 38 te gaan in het eerste kwart. En we staan gelijk, 14-14. Terwijl Jesse Vorn de bal heeft, drijft hij naar binnen. Paast hem af naar de nummer 25. Alexander Ota, die ook onlangs in het veld is gekomen, wordt gevolgd door de rebound. Grote jongen, Roemeen, ook pas in het tweede deel van de competitie bij de Leidenaren gekomen. En weer een turnover. Ja, de bal gaat in ieder geval aan de kant van Den Bosch, niet heel erg feilloos rond. Hier zet Karazi de bal op, gaat hij backdoor. Nee, de bal komt er niet aan. En voor een vraagt om een screentje. Geeft de bal in de low post bij Karazi, heeft toch wel een redelijke mismatch. Ja, die gaat 1 tegen 1.
Met nog 2 seconden op de schotklok. De Big Man 25. Hier hebben we hem weer. De Roemeen Ota. En die schiet hem zomaar een 3-punt te raken. Ja, het is altijd heel vervelend als je zo'n beetje in de schotklok een 3-punten tegen krijgt. Voor Nick Oudendag is dat een wake-up call dat je Wessels eigenlijk altijd bij hem, ja, moet zijn. Wessels onderin. Weer een turnover. Ik denk dat het wel de 5e of 6e turnover is, al is. Carrington Love wordt afgefloten voor het dragen van de bal. Ja, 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 wat moeten we daar nou van vinden? Als je daar heel scherp naar gaat kijken, ja, dan kun je een hoop van die situaties affluiten. Maar goed, winst voor Den Bosch dus. Even kijken hoor, in de herhaling. Ja, ik vond het moeilijk om te zien hoor. Ik had hem niet gefloten. Melk Morgan wordt onder druk gezet door de nummer 18, Worthy de Jong. Bal naar Stefan Wessels en die schiet hem raak. 3 punten voor Stefan Wessels. Ja, beide ploegen geven elkaar niks toe. 17-17, stand bewijst het. Gaat goed tegen elkaar op. Hier is weer Jesse Voorn, die heeft de bal in de handen. Gaat naar Ota, de center van Leiden. Worthy de Jong inside, trekt veel man naar zich toe. Kerasi. Vanaf de elleboog en raakt helemaal niks. Dit is ook weer slordig. Ja, we hebben hier een telraam staan. Dan kun je dat ene kraaltje kun je weer opschuiven. En dan zitten we bij turnover nummer 7. 7 turnover. We hebben hier geen statistieken zo voor te grijpen, maar we kijken gewoon kritisch. En onze scouting komt uit bij 7 turnovers. Er wordt flink doorgewisseld door Porrelpad aan de kant van Den Bosch. Norval Kirby is terug in de wedstrijd. Kees Akerboom en Maarten Bouwknecht zijn in de wedstrijd gekomen. En dan wordt weer snel rondgepaast hoor, door Leiden. Het is mooi om te zien. Dit is een knappe score hoor, van Mohamed Kerasi. Wurmt zich langs Norval Kirby. Ja, wat ook opvalt, dat Kerasi al zijn scores vanaf de rechterkant heeft gemaakt. Ja. Hier Malik Morgan, lefty, kan niet afdrukken en Bouwknecht mist. Hij kan wel afdrukken, dat is geen enkel probleem. Maar hij scoort niet. Ja. Hier zit hij er in ieder geval goed tussen. Carrington Love kon de bal niet bij de medespeler vinden. Carrington Love komt tegen Kees Akerboom te staan, heeft dan het voordeel van zijn snelheid. Wil die uitbuiten, maar Morgan helpt goed op de baseline. Terwijl Kerasi wordt vervangen door de Rondami. Hier staat Love. Hij paast gelijk door naar Jesse Voorn. Die schiet gelijk. Maar weet de bal niet, of het netje in ieder geval niet te vinden. Komt hij naar Nick Oudendag. De bal gaat weer inside. Ja, maar het gaat te laat. Dat had al veel eerder genoten. Hier. Hij zit. Scoren zitten van Norval Kirby. Twinkt de fout af. En mag voor de bonus naar de vrije worp. Sterke actie van Kijk, hij maakt zijn beweging goed af. Hier wordt de fout gemaakt. Maakt hem af via het bord. En hij heeft een end one. Ik weet niet precies naar wie de fout ging. Maakt op zich niet zo heel veel uit. Leiden heeft in ieder geval 15 fouten. Deze vrije worp gaat helaas mis. En een simpele rebound voor Leiden. En, opnieuw een gelijke stand. 19-19 met minder dan een minuut te gaan. 46 seconden. Het blijft in ieder geval spannend in de Maaspoort. En dat zien we natuurlijk graag. Ook voor de kijkers thuis. Hier gaat Worthy de Jong. Er zit een handje van Morgan tussen. Hij krijgt de bal hier weer terug. Ja. 6 seconden op de schotklok. Ja, de Jong gaat zelf hoor. En doet het heel knap. Mooie drive hoor. Dat is weinig helpside. Ja, dat kan Worthy de Jong als geen ander. Hij kan zowel linkshandig als rechtshandig. Kan hij gaan voor die score inside. Knappe score ook hier van Norval Kirby. Trading basket, zoals ze dat in Amerika zouden zeggen. Knappe score van Norval Kirby weer onder de ring. Ja, ik denk dat New Heroes nu al meer punten inside heeft gemaakt als vorige wedstrijd de hele tweede helft. Hier gaat Jesse Voorn tegenover Kees Akerman. Kikt hem uit, kikt de bal uit naar Character Love, die mist het schot. Dat was de laatste schot van het eerste kwart. En dan staat het 21-21. Maar als we nog heel even naar het spel kijken van beide clubs eigenlijk, dan had het verschil wel wat groter eigenlijk wel moeten zijn. Had Leiden misschien wat meer kunnen benutten van de turnovers van Den Bosch. Leiden heeft wel de meeste tijd voorgestaan. Spelen hun bekende spelletjes, snel, penetraties. Hebben veel onder het bord gescoord uit lay-ups. Ja. Ik moet zeggen, dat is een goed teken als een team dat doet. New Heroes, die spelen ook wat meer inside. Het zal ongetwijfeld op gehamerd zijn de afgelopen dagen op de training. En beide teams op de ranglijst dicht bij elkaar.
En laat ook zien dat het verschil in kwaliteit minimaal is. Dus ja, ik hoop dat het de rest van de wedstrijd ook zo spannend blijft. Ja, ik hoop het ook. Uiteraard hopen wij natuurlijk dat het kwartje dan de goede kant aan... Kwartje trouwens, het kwartje. Het kwartje. Ja, daar heb je, laat ik dan het dubbeltje noemen. Het dubbeltje, dat, het is een dubbeltje op zijn kant. Nou, laat het dan de goede kant uitvallen voor New Heroes. Precies. Maar ja, aantrekkelijke wedstrijd, hoog tempo. Ja, dat is eigenlijk alles wat ik zeg. Het is inderdaad een lekkere snelle wedstrijd. Kijk even op mijn klokje, het is ongeveer een kwartiertje hebben we over de eerste 10 minuten gedaan. Ja. Dus dat zit de tempo in ieder geval lekker in. Kijk, No Heroes willen die aan de betere kant van de score komen. Dan zullen de turnovers eruit moeten, want ik schat in dit kwart 7, 8 turnovers. En dat is echt te veel. Ja, dat is inderdaad echt te veel. De cheerleaders hebben het publiek weten te vermaken weer tussen het eerste en tweede kwart. De spelers van Leiden lopen alweer het veld op. We gaan even kijken wie daarvoor... Wie voor hen gaat spelen? Ik zie al Clayton Vette, Jesse Voorn. Even kijken, de nummer 8 is dat. Dat is Sergio de Randani. Dan moeten er nog twee komen. Wurtie de Jong en Carrington Love betreden ook het veld. En dan gaan we even kijken naar de mensen die voor New Heroes het tweede kwart gaan beginnen. En die hebben er niet gewisseld in de 2 minuten rust tussen het eerste en het tweede kwart. We zijn weer begonnen. Leiden heeft de bal. Hier bij Carrington Love. Paas perfect door naar Jesse Voorn. Probeert hem te faken. Maar Akerboom trapt er niet in. Komt een screentje op Bertie de Jong. Daar gaat hij weer zelf. Ja, dat doet hij. En hij rondt hem mooi af. Maarten Bouwknecht liep achter hem aan na het screen. En Bertie de Jong. Ja, maar daar staat de verdediging van New Heroes niet goed. Het is gewoon een simpel screentje, zelfs in de bucket. En dan kan de Jong te makkelijk scoren. Hier zit de Randani, ik moet zijn naam natuurlijk goed uitspreken. De Randami zit bij Novel Carries aanval. Mooie blok van de speler van Leiden. Maarten Bouwknecht kijkt, hij kan de bal kwijt bij Carry op de kop. Malik Morgan krijgt een screentje van Oudendar. Heeft hij de bal opgepikt, kan de bal kwijt. Wat doet hij? Er moet geschoten gaan worden. 2 seconden. En een mooie layup van Malik Morgan. Het leek alsof hij ontzettend hard ging dunken, maar hij legt hem er in ieder geval mooi in. Mooie score van de nieuwe man aan de kant van New Heroes in Den Bosch. De bal moet opnieuw uitgenomen worden. Ik heb eventjes gemist. Persoonlijke fout werd er gemaakt. Persoonlijke fout. Jij weet ook van wie? Malik Morgan. Malik Morgan heeft ook. Dan gelijk ook zijn eerste fout te pakken naast de eerste. Kijk, daar gaan ze weer voor de lay-up, hè. Mijn neus, dat zou ik zo niet, maar ik sta er ook ver vanaf, dus. Ja, het leek inderdaad een beetje een slaande beweging naar de bal toe. Er zou zomaar kunnen zijn dat er een arm werd geraakt. De scheidsrechter zag er in ieder geval geen fout in. Je ziet die jongens als Voren en de Jong heel makkelijk naar de ring toe gaan, hè. Ja, en daar ligt ook hun specialiteit. Kijk, naar dat Voren schieten. Dat schot is niks, is helemaal mis. Nou is het 3-2. Nick Oudendag krijgt de bal en rolt hem rustig af. Niet al te spectaculair, gewoon die bal erin leggen. En er wordt een time-out. Oh, er is een blessure van Jesse Voorn. Die blijft eventjes liggen. Ja, hij neemt uit het schot en ik denk dat hij verkeerd terecht is gekomen. Dat zou voor Leiden toch wel heel spijtig zijn, hoor. Dat zou een aderlating zijn voor Leiden en daarmee ook wel de wedstrijd. Hij werd in ieder geval bij die 3 punten flink onder druk gezet, maar ik heb niet gezien hoe hij terecht kwam. Ik ook niet, want ik moet eerlijk gezegd bekennen dat ik de bal volgde. Maar het lijkt erop alsof hij door zijn enkel is gegaan. Ja, ik denk zijn linker enkel inderdaad. Ja. Ja, dus voor de Leidenaar natuurlijk heel erg vervelend. Ja, dat is inderdaad. We gaan hier even in de herhaling kijken. Wat is er precies gebeurd? Hier kunnen we het nog niet zien, hoor. Dit is het niet het moment. Het is het moment waarop hij de 3 punten neemt. Ja, inderdaad. De 3 punten voor de score van Nick Oudendag. Laten we hopen dat het niet te ernstig is voor Jesse Voorn. De enkelblessures lijken altijd al heel erg, maar kunnen het meevallen. Hopelijk kan hij nog terugkomen voor Leiden deze wedstrijd. De bal wordt in ieder geval opnieuw uitgenomen. En er wordt een lichte press. Ja, soms flink wat ijzer op en even weer goed in de tape zetten. Ja, precies. Hij is in ieder geval flink door aangedaan, Jesse Voorn. Maar goed, de wedstrijd gaat verder. Kees Akerboom zit hier net te kort. De bal blijft in het bezit van Leiden. Gaat hier bij Kerazi. Ja, die gaat 1-1. 1-1. Nu vanaf de linkerkant. En een mooie running hookshot
En daar valt niks vast. Ja, dit is de eerste keer dat hij op de linkerkant start. En je ziet, hij komt op zijn rechterarm uit, hè? Ja. En maakt een goed hoekshot. Malik Morgan zet de lijnen uit voor Den Bosch. Geeft de bal hier aan Oudendag. Komt bij good old Kees Akerboom. En er is een klein foutje gemaakt door Mohamed Karazi. Dat is volgens mij zijn tweede fout. En inderdaad, zijn tweede persoonlijke fout. Roland van Damme fluistert dat ons in het stadion. En de eerste teamfouten van Leiden in dit tweede kwart. Bouwknecht gaat 1 tegen 1, weet de bal af te geven aan Oudendag. En dit is een mooie score. Goed gespeeld, simpele pick and roll. En Maarten Bouwknecht weet de weg naar Oudendag te vinden, die keurig afrondt. Speelt op dit moment een goede wedstrijd. Ja, maar je hebt veel scores nu met lay-upjes, inside. En ja, ik blijf het zeggen, maar dat was echt dinsdag, schoot dat zo ver tekort. Kleten Vette mist hier de lay-up. Malik Morgan pakt de rebound. Ja, die gaat coast to coast. Wordt goed geblokt door Vettery. Nou, mooi blok hoor. Hij had het ook moeilijk tegenover een grotere man. En Vette die verdedigde clean. Ja, het was een goed blok. Gaat hier een screen zetten op voor Carrington Love. Die gaat inside. Bal wordt aangetikt. Daardoor geen second dribble. Krijgt nee, het was geen second. Was geen second. En hier schiet hij de drie punten raak tegenover. Ja, en daar zal New Heroes toch meer druk op moeten zetten. Gewoon een open schot. En laat zo iemand als Love niet in de wedstrijd komen. Want het is gewoon een hele goede point guard. Die New Heroes heel veel pijn heeft gedaan in de eerste wedstrijd in Leiden. Hier gaat Norval Curry 1 tegen 1. Tegenover de Randami. Dat schot gaat mis. De Randami krijgt hier de bal terug. Drie punten. En die gaat weer raak. En zo is het verschil. 4 punten. 27 voor de Bos en 31 voor Leiden. En Paul gaat zijn mannen weer eens toespreken. Ja, 2-3 punten. En dan zie je hoe snel de wedstrijd weer kan kantelen. Ja, precies. 27-31. In ieder geval wat we in het begin van dit tweede kwart hebben gezien, is weinig tot geen turnovers aan de kant van Den Bosch. Nee, tot nu toe valt dat heel erg mee. Ja, of je moet het blok van Vetti op, maar dat zie ik niet als een turnover. Nee, dat is gewoon een blokshot. Precies. Op dit moment, we zijn dus ongeveer 15 minuten hebben we speeltijd gehad. En ik moet zeggen dat we een aantrekkelijke wedstrijd zien, Rini. Ja, nee, wat ik al eerder zei. Leiden toch wat vaker op voorsprong. Maar ja, het kan zomaar weer keren. En ik ben benieuwd of Poropat bijvoorbeeld McCluzek terug gaat brengen. Daar zat ik net ook aan te denken, met zijn kwaliteiten als driepuntschutter kan hij de wedstrijd er zo weer aan de hand zetten. Wat we ook nog niet gezien hebben is de topscorer van New Heroes, Cashun Sherrell. Die op een gemiddelde staat van 16,7 per wedstrijd. Ja, die zien we nu dus ook terugkomen. We zien McCluzek terugkomen. Ja, hele logische keuzes om... je meest scorend vermogen om die weer in het veld te zetten. Stefan Wessels is ook weer in de plek gekomen. Eigenlijk is en Maarten Bouwknecht is blijven staan. En Nick Oudendag is ook blijven staan. Ze zijn ook aan de kant gewisseld, aan de kant van Leiden gewisseld. Rudy de Jong is weer teruggekomen. Hier wordt de bal inside afgepaasd door Stefan Wessels. Simpel gevonden door Nick Oudendag, simpele scoren. Ik denk dat de jongens van New Heroes deze week heel veel inside getraind hebben. Kan niet anders. Hier staat Mohamed Karazi buiten de driepuntenslijn. Vindt Worthy de Jong. Nou, die gaat 1 tegen 1. 1 tegen 1. Nou is er wel flinke helpside. En die bal die gaat de tribunes in. Ja, weet je wat het is? In zo'n actie dan ga je een jump pass geven. En als een jump pass, dat is altijd een hele lastige. Ja. Als spelers dan net iets anders staan of lopen, ja, dan gooi je die bal zomaar weg. Ja, en dit was hier het geval. Normaal gesproken zoek iemand in de hoek. Maar de winst van New Heroes was dat er veel hulp was. En dat was de andere keren niet. Dan kon hij zo doorlopen voor een leeuwtje. Maarten Bouwknecht hier een midway jumper aan de baseline. Stond helemaal vrij en mooi met 5:39 te gaan staat het weer 31-31. Precies, en staat het zomaar weer gelijk. En heeft de time-out van Porrepad goed geholpen op dit moment. Die bal gaat hier komt niet goed aan, maar Karazi zit er goed tussen. Deze drie punten gaat raak, dat zijn tweede half van Sergio de Randami. Ja, maar dit schot is geen lucky one, maar dat de bal zo in zijn handen valt, dat wel.
Hij benut de situatie in één keer erg goed. Dit is knap afgerond. En Tom, waar scoort de Heroes weer? Onder de inside, onder de basket. Dit is goed gespeeld. Een wereld van verschil met de afgelopen week. Hier gaat de bal weer in de post. De Randani tegenover McCloosek heeft de bal aan Kerazi. Die staat op de vrijworplijn en schiet de bal. Ja, Stefan is iets te makkelijk gedacht van laten maar schieten. En dat straft Kerazi terecht hard af. Ja, Kerazi moet zit je iets beter je best doen, Stefan. Kerazi zit ook goed in de wedstrijd en wil een paar mooie scores laten zien. Ik zit misschien nogal al in dubbele cijfers, dat weet ik niet 100% zeker. Die gaat McCloosek voor te zijn kort. Inderdaad, net te kort. En dan komt de break weer. Maarten Mouwknecht weet de vaart in ieder geval uit te halen. Ziet er goed tussen. Kan hij hem afronden? Ja! Oh! Oh! En de scheidsrechters fluiten niet. De scheidsrechters fluiten niet. Hij komt daar lelijk tegen. Dit is een belachelijke beslissing van de scheidsrechters. Sorry dat ik dit zo zeg, maar dit is levensgevaarlijk. Dit is inderdaad levensgevaarlijk. Hij komt heel lelijk terecht. Hij heeft gelukkig niks met Mouwknecht zo gelukkig valt het goed uit. En ik snap dat de jongen er misschien voor gaat, maar dit was wel heel gevaarlijk. Ja, hij zat er helemaal niet bij, hij zat er gewoon volledig achter. En hij raakt eigenlijk alleen maar Mouwknecht. De bal niet. De aanvallende fout. Oh. Nee, hij stond uit de bank, wordt wild. Ik zou dat dan van Skraak even terug willen zien, want ja, ik vond dit toch wel een bizarre situatie. Of... Even kijken, nee, dit is, nee, dit, de bal dit, dit is niet. Dit is een stap over de achterlijn. Nou, gelukkig is het goed afgelopen voor Mouwknecht. Dat is ook een lelijk. Maar ja, ik heb hier kunnen we hem zien. Hij is gewoon veel te laat. Ja. Hij is veel te laat, hij springt mee en daardoor komt Mouwknecht op zijn rug trekken. Ik vind het absoluut een dikke fout. Ik denk dat de jong verwachtte dat hij hem zou inleggen met een klein leeuwtje. Birdie de Jong staat erom bekend dat hij gigantisch goed kan shotblokken. Want hij heeft een enorme sprongkracht, is heel atletisch. Maar dit kon hij niet meer halen. En hij komt dan in zijn sprong komt hij bij Mouwknecht uit. Nou ja, dat is volgens mij tenminste een persoonlijke fout. Ja, precies. Ik heb voor minder spelers het veld uitgezien zien worden hoor. Ja, inderdaad. En dit had heel lelijk kunnen aflopen. Maar als hij net iets verder naar achteren was gevallen, dan had hij lelijk terecht kunnen komen. De bank van Den Bosch flipte. Rini Jij flipte ook. En de rest van de Maasport eigenlijk ook. Maar iedereen was gewoon stom en stom verbaasd dat dit ongestraft door mag gaan. Nou, de scheidsrechters wassen hun handen in onschuld. En we gaan maar gewoon weer verder. Het staat 35-36. Ik kan me één ding bedenken, dat ze dit niet als een fout gezien hebben. Nee, en dat hebben ze ook niet. Nee, dat hebben ze inderdaad ook niet. Maar goed, 35-36, inderdaad. Dat is een levendige wedstrijd. Precies. Hier gaat hij, Maarten Mouwknecht. Deze drie punten gaan net mis. De bal gaat naar de New Heroes toe. Kerazi is er niet helemaal mee eens. Kijk nu naar het scheidsrechter. Ja, vriend, dat is eigenlijk gewoon onze bal. Maar goed, Mouwknecht mag de bal gaan innemen. Kijken wat hij gaat doen. Een paas dit hoor. Ja, maar dit is nou de zoveelste keer. Ze hebben ook geen goed out-of-bound spelletje ook niet hoor. Dat lijkt toch ook nergens op? Nee, dat lijkt inderdaad... God, zet de mensen even goed neer en loop goed het spelletje. Nu krijg je zo'n klote paas. Dat is weer een turnover. Eerst zelf ook al. Eerste kwart. Ja, Wessels moest even aan de noodrem trekken. Want anders kreeg Worthy die jongen vrije lay-up. Nu mag hij twee vrije worpen gaan nemen. En gaat Nick Oudendag eventjes zitten. En mag Norval Carey weer in het spel om een paar mooie scores te maken. Worthy de Jong, zijn eerste vrije worp gaat raak. Zijn tweede vrije worp gaat mis, het verschil blijft 2 punten. Wel een aanvallende rebound en gelijk de 3 punten eroverheen van de Jong. Nee, die gaat mis. Bal in de kluts. Bal. Wessels weet om teamgenoot te vinden. Cheryl gaat door. Norval Carey, dit is een flink blok zeg van Ota. En hij blijft vastberaden staan. Maar de bal blijft in bezit van New Heroes. Het publiek gaat hier achter staan. Ik hoop dat u thuis ook. En deze drie gaat naar jou. Hard gewerkt van New Heroes. En ze verdienen het terug met een mooie drie punten van Mike McCloosek. Ja,
Het, het lijkt wel college basketbal. Ja, je ziet mensen voor ballen duiken en zo. Beide kanten doen daar. En die werklus, ja, dat ziet het publiek graag. Daarom moet er wel heel eventjes gepoetst worden. Want er zijn wat grote lichamen die vol zweet zitten. Ja, maar de intensiteit is goed. En beide ploegen laten zien dat ze er echt keihard voor willen gaan. En dat is gewoon aantrekkelijk om te zien. Ja, en de stemming hier in de Maaspoort zit er in ieder geval ook goed in. Ze weten dat de spelers de steun van het publiek nodig hebben. En dat lieten ze hier mooi zien. Ja, 3 minuten staat op de klok. Die is er iets minder. En 1 puntje voorsprong voor de thuisclub. En hier is... aan de bal. Ota, die verspeelt de bal. Ja, goed, weet je, Carey zit goed in de paaslijn erbij, zet er toch wat meer druk erop. En daardoor leidt zorg en zekerheid balverlies. Nu heeft hij de jong eventjes zitten, gaat eventjes uitrusten, gaat even bij Jesse Vroom kijken hoe het gaat. Carrington Love is voor hem in de plek gekomen. En die staat ook de nummer 5 van Leiden tegenover Kishon Sherrill. Martijn Verbes, die moet Sherrill verdedigen. Die gaat 1 tegen 1 lopen. Ja, terechte call van de scheids. Hij maakt lopen. Carey vindt het niet helemaal terecht. Carey is een beetje onrustig. Alsof de kind is die net in de speeltuin is losgelaten. Ja, maar hij wil zo graag. Maar als hij los wordt gelaten, dan kan hij ook hele mooie dingen doen. Ja, tuurlijk. Kan dat ook wel. Mooie beweging hoor. Prachtige beweging. Goeie crossover, goed naar de ring. Je zag dat Wessels eventjes toch net iets te ver van de grond kwam. En daar maakte Karasi goede goed actie van Karasi. Nee, die 3 punten van Bouwknecht gaat niet raak. Ja, wat opvallend is, ondanks dat het een intense wedstrijd is. New Heroes, 2 persoonlijke fouten, Meiden 1. Ja, precies. Dat is toch, er wordt dus wel clean verdedigd in ieder geval. Hier zit Ramdani goed tussen, maar tikt de bal uit. Maarten Bouwknecht gaat wisselen voor Pim de Vries. En dan staat, als het goed is, dan alle starters van Den Bosch weer in het veld. Dan gaat Sherrill de bal weer opzetten. Het 1 tegen 1, wordt vroeg opgepakt. Ja, Sherrill is nog niet echt in de wedstrijd. Nee, dit is wel een mooie crossover, jumpertje. En die gaat lekker aan. Ja. Dit is het verhaal van ik had mijn woorden nog niet koud. 40-39, spanning zeer zeker in de Maaspoort. Verbes van Leiden was hier te laat bij Sherrill, waardoor Sherrill mooi kon afdrukken. Hier gaat Character Love, hij dribbelt onder de basket door, vindt zijn medespeler. En hier kan Ota afronden, wou ik zeggen. Hij krijgt uiteindelijk zijn aanvallende rebound. Daar stonden de kleine mannen van nu weer, stonden onder de basket. Ja, en dan ook is het voor hem een peulenschil. Leiden zoekt het goed inside. Zijn toch vaak de makkelijkste scorers. Zeker als je zo'n grote man als Ota onder de basket hebt staan. Ola, moet ik zeggen. Ik zit de hele tijd als een naam verkeerd te zeggen. Ola. 5 seconden op de schotklok. Sherrill. Ja, dit wordt een moeilijk verhaal. Maar op deze manier niet. Hij dwingt de fout af bij Marijn Verbes. En dat is wel een goede actie, want daardoor wordt de schotklok weer voor de helft vervest. 14 seconden staat erop en heeft Den Bosch toch wel op meer tijd. Kijk of ze nu een goed out-of-bound spelletje kunnen spelen terwijl Leiden gaat wisselen. Bertie de Jong komt er weer in voor Mohamed Karasi. Gaan ze iets kleiner spelen? Ja, ze speelden met 3 lange mannen en ze gaan nu naar... Naar de 3 kleine mannen. Ja, Carol zit erbij. Hier is een foutje van Martijn Verbes. Hij verontschuldigt zich ook al bij Norman Carey. Maar Carey trekt zich er niet van aan. Die wil eigenlijk al naar de vrije worplijn lopen. Ja, maar weet je, als er geschoten wordt, moet je ook enorm goed gaan rebounden. En dan heb je zoveel second chances. Ja, hier ging Carey in ieder geval wel voor. En dat wordt beloond, want Den Bosch heeft hier de bal. Kan Pim de Vries de bal uitkrijgen? Nee. En weer gaat het mis bij het innemen van de bal. Het kan ja, dat is toch, ik moet zeggen, dat is toch een zwak iets van New Heroes. Het out-of-bounds spelletjes. Die gaat Character Love, vindt Wurtie de Jong niet. Wessels kan de bal niet kwijt. Ja, hij kan de bal toch wel kwijt. Kan er nog een score uitkomen? In de hoek, McCluzek. Oh, net niet. Net te kort. De bal stuit het over de ring heen.
En de bal werd door Pindervriets aangeraakt, waardoor de balbezit is verleiden met 15,9 seconden te gaan. Ja, en zorg en zekerheid gaat de laatste aanval spelen, waarbij of Love of de Jong de bal in handen gaat krijgen. Daar zat Kloes ook eventjes tussen. Ja, de New Heroes kan er wat druk op zetten. Ze hoeven zich niet zorgen te maken over hun teamfouten, want ze staan pas op 2. Kijk, Love zal die bal rustig gaan opbrengen. De Vries probeert 9 seconden nog. Ja, die gaat 1 tegen 1. 1 tegen 1. En dan wordt een foutje afgedwongen. Nee, dit is, is een mooie mimiek van Love, maar dit is geen poging tot een driepunter. 5,5 op de shotklok. Goed verdedigd van Pim de Vries. Hij maakt het hem in ieder geval voldoende lastig. Hij krijgt hier de bal terug. Ja, die gaat hem nu nemen hoor. Gaat hem nu nemen, step back. En die bal is toch te kort. Daar zat Wessels goed voorbij. Ja, 40-41. We hadden het voorspeld. Een spannende wedstrijd. Nou, beide teams geven elkaar ontzettend weinig toe. En ik hoop dat het ook in de tweede helft zo spannend blijft. Ik kijk er nog even naar Jesse Vorn. Maar dat ziet er niet goed uit voor de Leidenaren. Nee, ik verwacht niet dat hij de tweede helft nog terug zou komen. Moet hulp krijgen om naar de kleedkamer te gaan. Ja, hij probeert erop te staan. Ja, ik denk dat hij flink door zijn enkel is gegaan. Heel vervelend op de eerste plaats voor Jesse. En ook vervelend voor Leiden. Ja, dit is hopelijk herstelt hij spoedig. Ja, dit is ook, ja, jij ook, ook als trainer en ik als speler of amateurbaas, dan vind ik het gewoon is altijd, heel onprettig om naar te kijken. Ja, is altijd heel vervelend, maar het hoort er wel een beetje bij. Het basketbal is wel een sport waar je makkelijk door je enkel kunt gaan. En vervelend dat het voor in dit geval overkomt. Welke speler het ook overkomt, is altijd vervelend. Ja, wij zien u graag terug over een minuut of 13, 14 voor de tweede helft. Voor de tweede helft, inderdaad. De sponsors en partners zich in de razend tempo aan ons verbinden. Zijn we er niet voor zitten? Heel vervelend voor je. En vandaag gaan we weer een contract. Basketballiefhebbers, en dat is denk ik bijna allemaal, hoef ik niet te vertellen wie daar al klaar staat langs de kant. Het is onze enige Nederlandse basketballer die kan zeggen, en dat is wel fantastisch dat je dat mag, dat hij kampioen is geworden in de National Basketball Association. In 2007 als speler van de San Antonio Spurs, en nu hoort hij ook bij de New Heroes familie. Mag ik een heel groot applaus voor Francisco Elsen? Ja, Francisco en Bob, ja. Al even de foto. Heel kort, Francisco, allereerst gewoon heel even, hoe is het met je jongen? Heel goed. En heel goed is, wat spook je allemaal uit? Dat is ook de reden dat je hier bent. Vertel even kort, Flexpower is jouw bedrijf. Wat is Flexpower? Wij proberen mensen in beweging te krijgen. En als deze mensen dan in beweging zijn, is het meestal zo dat ze dan ergens tegenaan lopen. En dat proberen wij te helpen. Dat is een sportcreme die helpt tegen pijnlijke gewrichten en spieren. Zeg ik dat goed? Heel goed. Het is een specifieke sportcreme die je gebruikt als je een extra setje rug nodig hebt. Dan ben je dus vanaf nu onze official warming-up partner. Je hebt gekozen voor New Heroes, waarom ben je aan boord gekomen? Ik ga zingen, we gaan het officieel maken. Ik loop hem heel even naar Bob toe. Bob, ja, je bent druk.
druk bezig allerlei bedrijven, maar ook personen aan ons te vinden. En dan staat hier in één keer Francisco Elsen, niet tenminste. Nee, Francisco is een monument in het Nederlands basketbal. Heeft een geweldig bedrijf inmiddels, wat heel erg aansluit, niet alleen op wat wij hier doen, maar ook de 30 amateurclubs die inmiddels verbonden zijn aan onze missie. Waarvan we een groot aantal daarboven zitten. Dus wij gaan niet alleen gebruik maken van Francisco's mooie producten, maar ook van zijn basketbalkennis. Dus we gaan hem heel vaak in de Maaspoort zien. Ja, klinkt goed. Ik zou zeggen, mannen, gaan zitten. Dan gaan we het officieel maken. Ondertekenen van het contract tussen New Heroes, Basketball de Bos en Flex Power. Bob van Oosterhout en Francisco Elson. En die pakken dan de blaadjes erbij, de pennen. Even kijken of hij ook werkt, of er ook echt inkt in zit. Zit er ook zeker in. Ja, hij doet het. Opzet zijn krabbel. En dat doet ook Francisco. Van mooi trouwens, ondertekenen van het contract geslagen. Maar dat moet ook eens voor eens in de eerste keer zijn in je leven. En dan staan ze er. Dan is het helemaal officieel. En dan vraag ik u nogmaals een groot applaus voor het bedrijf Flexpower van niemand minder dan onze enige NBA-kampioen Francisco Elso. Welkom, Francisco. Jongens, help nog een beetje mee. Let's go, daar, kom. Let's go. Aan je bel. Nog twee, jongens. Kom op, Sven. Klas.
voor doen jullie allemaal 10 push-ups. Laatste. Gaat die Mario mee? Die Maarten. Jongens, gaan we het redden, jongens, let's go, kom op nou. Tot één keer, zet het achter, let's go, kom op. Schiet op, schiet op. Mensen, doe ze die naast je heen, zeg. Stop. Hier, stop. Jullie doen 5 push-ups, snel, 5 push-ups. Daar word je sterk van later. Applaus voor de kinderen daar, zeg, yo. Wat een heerlijke wedstrijd trouwens van ons. Absoluut. Hartelijk hard. En jij ook lekker bezig trouwens. En Ronald trouwens, ik ben als die laatste. Scary man, scary. Ook met Jesse Voort trouwens. Laten we hopen dat het meevalt. Absoluut. Echt jammer. Ja. Wie nog niet geklopt hebt, en ook zeker moet doen, en ook nog wel vaker gaan doen, zijn VEMA Bedrijfstraining, onze official supplier van de Game Day Heroes, GWS Schoonmaker, official cleaning partner, en Infoland, die zie ik af en toe op de grote borden statistieken voorbij komen, die zijn onze official statistics partner, Infoland. En we hebben dus er al bij gekregen, Flex Power, we hebben het contract ondertekend met Francisco Elsen, verder Go America, en ook nieuw in de business club Adagium en de Van Bossel Groep. En natuurlijk ook onze oude trouwe sponsors, want dat zijn ze inmiddels alweer. Otto Workforce, Martin Glas, Bies Heuvel, Deputy, Jack's Casino. Samen hier direct ontzettend wat op. De BP Shop, de Arends, Emma Solutions, Van Wijnen en hoofdsponsor New Heroes. Archipel, Luxus, Jongenborg. Ik breng straks een paasei naar jullie. En jullie gaan de volgende paas, oké? Geven, niet paasen. Geven. Ik heet jullie welkom. Ik hoop dat jullie elke wedstrijd terugkomen. In ieder geval de thuiswedstrijden. Ja, Culemborg, de bossen, dat is om de hoek zo'n beetje. Voor New Heroes, 56,3% voor zorgverzekeraar Leiding. New Heroes achter de driehoekslijn 4 uit 11, dat is 36,4%. Zorgverzekeraar Leiding is 4 uit 12, dat is 33,3%. En nog 2,5 minuten gaan in de rust zijn de spelers van New Heroes Basketball en Zorgenzekerheid Leiden al eventjes aan het warm schieten voor de derde kwart en de tweede helft tijdens deze wedstrijd. Gaan we heel eventjes de stats doornemen. Interessant feitje, daar wees Rini mee net al even op. We gaan even kijken naar de lead changes en de keren dat het gelijk stond deze wedstrijd. 24 keer is de leiding in de wedstrijd al verschoven tussen Den Bosch en Leiden en 9 keer stond het gelijk. De biggest lead, het grootste voorsprong die Den Bosch heeft gehad is 2 toen het 2-0 stond. En voor Leiden was dat 4 toen het 8-4 stond in het eerste kwart, helemaal in het begin. En de biggest scoring run, dus vaak ze achter elkaar punten hebben gescoord. Den Bosch heeft 4 punten achter elkaar gescoord en Leiden maar 6. Dat geeft maar aan hoe spannend het deze wedstrijd eigenlijk wel niet is en hoe de teams aan elkaar gewaakt zijn. Het staat dus nu 40-41. Wat opvallend is dat er inside bij de twee punten dus, ligt het schotpercentage bij beide partijen hoog. Den Bosch heeft een schotpercentage binnen de driepuntenslijn van 68,4% en Leiden van 66,7%. Van achter de driepuntenslijn doet Den Bosch het net ietsjes beter dan Leiden, 36,4%
om 30,8%. Turnovers, 11 turnovers voor Den Bosch in deze eerste helft. En Leiden heeft 7 turnovers. En qua vrije worpen, ja, Den Bosch heeft maar 3 vrije worpen mogen nemen, waarvan er 2 raak gingen. En Leiden maar 4, waarvan er maar 1 raak ging. Jij vertelde net, Rini, dat Noel van Kerry 3 vrije worpen heeft raakgeschoten in de vorige wedstrijd tegen Leiden. Maar het zijn er niet, of tegen Zwolle, sorry, afgelopen dinsdag. Maar deze wedstrijd zijn er op dit moment nog niet heel veel meer genomen. Nee, maar kijk, wat er nu wel gebeurt is dat New Heroes heeft 3 maal aan de vrije worplijn gestaan. En zorg en zekerheid 4 maal. Dus wat dat betreft in evenwicht komt ook omdat er betrekkelijk weinig persoonlijke fouten worden gefloten of gemaakt, net hoe je het horen wil. En daardoor is het niet telkens bij elke vijfde en volgende fout 2 maal. Dus dat speelt natuurlijk ook mee. Ja.